Ik ben Fien Vermeulen en ik werk als nieuwslezeres in de ochtendshow van Q-Music. De diagnose dat ik kanker had, kreeg ik op 16 november 2012. Een hele agressieve vorm van lymfeklierkanker. Die dag daarna lag ik al aan de eerste chemo. Dat is echt, ja. Toen zat ik in één keer in de achtbaan. Ik was alleen nog maar bezig met aftellen. En ik weet nog dat ik zat voor die laatste chemotherapie en dat ik gewoon alleen maar een soort... Ik was me gewoon echt aan het blind staren. Ik was me echt aan het blind staren op gewoon doorrammen. En ik denk dat ik mezelf onderweg juist door die aanpakkersmentaliteit heel erg kwijtgeraakt ben. Niks is eigenlijk meer zoals het was. Dat kost me veel moeite om dat te accepteren. Ja. Er zijn veel één op eentjes met de psycholoog overheen gegaan. En nog steeds. Ik wil vooral vriend van KWF zijn omdat ik aan anderen wil laten zien dat het oké is om in al je optimisme en in je hele positieve vibe en op de manier hoe je in je leven staat verdrietig te mogen zijn om de dingen die niet zijn gegaan of niet gaan zoals je graag wil. Dat dat niet erg is. Dat dat niet betekent dat je het niet goed gedaan hebt of dat je niet die vechter bent waar mensen het altijd over hebben. Maar dat sterk zijn niet betekent dat je nooit verdrietig bent. Dat kan echt naast elkaar bestaan. Ik ben vriend van KWF.